Goeiedag, mijn naam is Nick de Vries en in april zal ik optreden in het Fries Museum bij de tentoonstelling Eeg in Eeg met de oorlog. Maar door de corona kon dat vanzelfs net teruggaan. En daarom doe ik het duurt op deze manier. En het binnen politie oortinkers om het duistig leven in de oorlog vongen in 3 kwarte proza-gedichten van ongeveer 100 woorden. En ze gaan alle jaar hoe mensen die ik zelf kent ha. Ze leven spietig genoeg net meer, maar alle 3 maken ze de oorlog mee in verschillende leeftijden. En bij die 3 kwarte stukjes wil ik graag wat muziek broeken en dat doe ik met hulp van dit apparaatje. En de eerste die gaat over us mem. En, ze was binnen in 1934 en wie 4 wie doet de oorlog begon. En het speelde hem al in de woorden dat ik zelf ook opgegroeid ben. En de eerste hit, illegaal. Ze was binnen in de Westreen. Onder vastritten groeide ze op. In het dorp dat bekend staat om zijn vrijboetsels. Het dorp van Salomo Levi. Van handelsvolk dat haar net zo vol onloekt. Van regels van hegerhaan oplijn. Ze wie 4 weer. Doet de oorlog uitbruts. Te liets om het al je te begrijpen. Maar vanzelfs kreeg ze er genoeg van mij. Van het verzet. En van de zwarte handel. Die het vooral onder een om raak bloeide. Eens verhoorde er in de oorlog met die zo vol. Zei ze letter hoe die hier. In de Westreen wie om is eigenlijk alles altijd al illegaal. Dat wie de eerste. De tweede kwarte tekst is geïnspireerd op uw heid. Hier wie krijgt wat ouder. Hier wie het zien hier doet de oorlog begon. En soms kreeg je de indruk dat van jongens van zijn leeftijd het een avontuur wie. Al wie er tegelijk natuurlijk ook dreiging. Zijn oudere broer werd op een gegeven moment onder het werk gesteld in Duitsland. Hier is wel waarom kwam, maar ik heb het idee dat de lichamelijk schoen er nooit helemaal van hersteld is van die periode. En hij wordt er letterlijk nooit doorheen. En daar gaat het kwarte stukje goed. Dat er soms dingen te bepraten binnen, maar dat net slaagt. En dat dat dan op een andere manier zien wijs ziet. Deze heet boek. Het was zijn favoriete jongensboek. Misschien wel 40 keer hier dat lezen. Eerlijk weer. Misschien wel 40 keer. En toch koerde zijn oudere broer, toen hij weer omkwam uit Duitsland, en ze alle hier om een tafel in de Lietse achterkamer zitten, dat neert hoe vertellen. Dat hongen nu weer een sfeer. Net een sfeer om te vertellen. Die treutelen maar om. Van de tafel naar de keuken. Want op het laatst naar de zoldergang. Dat is een Lietse bibliotheek in de hier. Je kan zitten en kon maar 1 ding dwan. Je kreeg het boek en leest het nog een keer. Ja.
tweede en laatste gaat om in oude borgvrouw in Greens, Dora. Ik mocht graag naar haar luisteren als herinneringsopheller van gebeurtenissen uit haar lange leven. En ze wie een skippersvrouw, ben in jongetje 20 en dus als ze wat 20 jaar doet de oorlog begon. Dit heet simpelweg Dora. Ze wie 84. Maar haar verstoorn wie nog heel tijd gay was kriet. Soms praten we even in het Fries. Op de eerste man een Friese skipper west hier. Dat wie is een koppig figuur, zei ze. Correct als doe. In de oorlog hielden ze mij het schip bij Heeglijn. Het ieren betiert Engelse Tommies oervlijm heen. Dora wie als een hassende boppenklom. Kom van bed, man, hier is naar onderen raast. Aast bombarderen ze us. Maar haar man wie lezen bleef. Koppig als een wie. Als ik je honden nou stier of de boppen hier roepen. Dat maakt het dan echt niet meer uit. Ja, dat wien ze. Dank u wel en een goede dag nog. Hoi.